Part 2. Akan probeer eyeliner doen en jag ska färga upp med det här inne. Not bad, not bad. Kijk, ik zit tegen waar de goed droog wordt. Kung sila ka na ako de. Het werkt niet. Oké, het werkt inderdaad. Maar ik denk als we nu aangaan met de eyeliner. Die cat eye. Ik moet opwijzen nu onder toe niet. Maar ik ben not gonna lie, dat is niet bad niet. Hoe kom gelijk die goed in het welkom? Dat is van als ik probeer en nog zeker jij komt voor part vrij.